De Almeloze Weekmarkt draagt haar steentje bij aan een beter milieu en dat doet ze door middel van een tassenactie. Nou, deze tassenactie is ontstaan door samenwerking met de gemeente. De gemeente, met name de wethouder van Milieu, wethouder Cornelissen, die wil zoveel mogelijk de plastic tassen terugdringen, dat die dus minder in omloop. Dat is goed voor het milieu. Landelijk is er een verbod gekomen op de plastic tasjes, tenzij dat je ervoor betaalt in winkels en in dat soort plekken. De enige plek waar dat nog een uitzondering is, is op de markt, omdat daar het losse product verpakt wordt in het plastic tasje. Het zijn nou precies de tasjes waar je eigenlijk niks mee kunt. En de tasjes die uiteindelijk in de oersoep in de oceaan verdwijnen. En door middel van dit geld, dus vanuit het geld wat we hebben besteed aan het aanschaf van goede Almeloze Weekmarkt boodschappentassen, krijgen mensen die mee, krijgen ze die bij de boodschap in eerste instantie. Om te voorkomen dat de plastic oersoep groter wordt. We hebben een convenant getekend met de wethouder, waarin staat dat wij zoveel mogelijk onze kooplieden aansporen om zo weinig mogelijk plastic tassen te gebruiken en dus de duurzame tas te gebruiken die wij dus ontwikkeld hebben. In de maand juni worden 4 keer 10 tassen gevuld met producten van de markt verloot. Wethouder Cornelissen reikte de eerste 10 uit. We hebben wel onze kooplieden gezegd dat ze dus zoveel mogelijk of zo weinig mogelijk plastic tassen weggeven. En de duurzame tassen die wij ze vanaf aankomende zaterdag gaan uitdelen aan de kooplieden. Zij krijgen een aantal. Natuurlijk is dat niet voldoende om iedereen een tas te geven. Maar goed, ze krijgen heel veel. Er zijn in totaal 10.000 gemaakt. Dus die gaan vanaf aankomende zaterdag, worden die door de kooplieden bij aankopen bij een koopman, krijg je een tas. Zolang de voorraad strekt. Dames en heren van de markt, super.